Waard van oude militaire wijnen had, kon deze bevrijdingsdag zien het opheljen. Tientallen oude wijn, nu de Tweede Wereldoorlog, rieten in optocht door de provincie onder de naam Keep Them Rolling. De wijn gingen met zijn alm van start in Aartsjerk en rieden in 3 optochten dwars door Friesland. Speciale gast deze dag in Friesland is oorlogsveteraan Jim Parks. Hij is de laatste nog levende veteraan, die in april 1945 bij de bevrijding in Friesland wie. Een drokke planning van hem Joet. Zij is hij van de midje al in Snits. Mr. Parks. Jim. Jim, how are you now? Terrible. Really terrible. Yeah. No, feel pretty good. And they have a good celebrations. Yeah. I enjoy it very much. Yeah. En een paar uur later stiet hij alweer in Ljouwert. De legerwijn van Keep Them Rolling komen aan het eind van haar route bij elkaar in de Haardstad. Daarna rieden ze met zijn alm waarom naar Aartsjerk. Traditie op deze dag is het bevrijdingsvuur. Dat wordt uit Wageningen uit door heel Nederland bracht. In Ljouwert wordt het vuur ontstutsen door een burgemeester uit Canada. Wonderful. Thank you so much. Bij het Kazemattenmuseum in Kwarmte-Zoon pakken ze het dit hier heel anders aan. Daar wordt het vuur net uit Wageningen hellen, maar uit Normandië, Frankrijk. Dit binnen beelden van Aroene Tonsdi. Militairen en een hutdraversploeg uit Snits stappen door in de bus naar Normandië. Na 925 kilometer draven komen ze joet aan bij het museum. Ja, het is geweldig wat hier nou gebeurt. Ja, dat is niet te bevatten. Dat er zoveel mensen zijn om ons hier te verwelkomen. Ja, gaat goed. Ja? Ja hoor. Hoe had het West deze dagen? Prachtig. Fantastisch. Ja. Heel indrukwekkend. Super mooi. Eén familie bij elkaar. Ja, we kwamen er rond en bij die strand. En, ja, je viel eigenlijk dat er inderdaad wat ernstigs gebeurd is. En ja, vanuit die gedachte was hierheen en dan juist ik met de herdenking en ze kreeg stond weer woens. Ja, toen ging het kippenvel wel echt, ja, toen ik hartstikke droeg hoor. Jo had dit idee vorig jaar betocht. Ja. Is dit alles wat je van droomt heen, wat je betocht is het uitkwam? Nee, dit is veel meer dan ik, waar ik aan dacht en wat ik had verwacht. Militairen uit Wezep winnen het in Frencher voor een symbolische bregenlissing. Sokkerneetbregen waren in 1944 online, na de Duitsers de bregen opblaasden. De constructie in Frencher is bedoeld om de bregen te verstevigen, zodat ex-zwieren militaire tanks de roerheen rieden kunnen. We hebben hier een brugverzwaring, noemen we dat, hebben we gedaan. En dat is eigenlijk een brug over een brug heen leggen. Nou, nu doen we dat natuurlijk voor het bevrijdingsfestival. En normaal doen we dat eigenlijk als de brug te zwak is voor het gewicht voor de voertuigen. En dan leggen we op deze manier de brug eroverheen, zodat de voertuigen er wel overheen kunnen. Waarom is het voor jullie belangrijk om dit te doen op zo'n bevrijdingsdag als vandaag? Ja, toch ook laten zien wat je kan. En ja, ik vind het zelf ook een stukje mooi dat je een keer een beetje eerbetoon kan doen en ook wat kan betekenen. In Burgum kunnen de mensen genieten van een bakje vrijheidssop. De soep weer heerlijk. Ja, en broodje. Ik toen vroeger in het hier, nou vroeger, ja, in het Kofflin, kreeg ik dus af en dan naar boven de meer dit soort sap. Van alles wat rond was, die wist niet wat weer, maar we eten wel op. Want we leven met meer mensen in Nederland en we moeten met elkaar toch samen Nederland door zien te komen. Ja, hartstikke mooi initiatief, ja. Ja. Waarom? Nou ja, nou praat je eens wat met de mensen, dan beleef je het weer even op naai. Dus ja, zo. Dat is hartstikke belangrijk en dat mensen echt
er misschien wel wat meer bij belutsen worden moeten, wat er al hier om ons heen gebeurt. Het maar toch, troderingen dat het net vanzelf is.